Hallo iedereen, goedemorgen. Het is weer tijd voor een nieuwe video. En vandaag wil ik het met jou hebben over andere partners binnen jouw tweelingvlamconnectie. Want ik merk dat dat een lastige is. En ik moet zeggen, zelf vond ik dat ook een hele lastige en een hele moeilijke. Omdat we natuurlijk zo geconditioneerd zijn over hoe dat relaties zou moeten verlopen. Over hoe dat relaties, perfecte relaties eruit zien. Maar je weet het of je weet het nog niet. Tweelingvlammen zijn hier net nu op aarde gekomen. Om eigenlijk al die oude templates die rond relaties gaan, die rond seks gaan, die rond manifesteren gaan, die gewoon eigenlijk met betrekking tot alles die tot leven is, om die te doorbreken. En dat betekent natuurlijk dat het soms zal gebeuren dat je een tweelingvlam bent die reeds gehuwd is met een soulmate. Dat was eigenlijk ook mijn situatie. En dat is een hele moeilijke, hele lastige. Omdat je natuurlijk niet in een huwelijk stapt met de bedoeling van over x aantal jaren of maanden of whatever weer uit elkaar te gaan. Als je dan uiteindelijk je tweelingvlam tegenkomt of iemand anders die weer beter bij je past. Dat is niet de manier waarop we opgevoed worden. Dat is niet de manier waarop we het voorgeschoteld krijgen. Maar dat is wel de manier waarop dat we eigenlijk leren. En dat is tegelijkertijd ook de enige reden waarom dat er zoveel verschillende soorten relaties in ons leven komen en zijn. Omdat we evolueren als ziel. En dan is het eigenlijk heel logisch dat wanneer één partner evolueert en groeit, dat die eigenlijk, wanneer dat de andere partner niet mee samen verder evolueert, en dat kan zijn omdat dat bijvoorbeeld niet de bedoeling is van die ziel op dit moment in dit leven, dat je gaat resoneren met andere mensen. Andere mensen die opnieuw weer jou kunnen ondersteunen in jouw zielsgroei. En dat is hoe dat het ook gaat in eigenlijk de tweelingvlamreis. We komen verschillende partners tegen naar aanloop van het ontmoeten van onze tweelingvlam. En dat is een onderwerp waar ik zelf met mijn tweelingvlam ook al over gesproken heb. En waar hij ook net hetzelfde in staat en over voelt. Stel dat wij elkaar 20 jaar geleden zouden hebben ontmoet, dan waren we allebei ongeveer 20, tussen de 18 en de 22, dus laten we zeggen 20 jaar, dan zouden wij op dat moment allebei niet in staat geweest zijn om een dergelijke diepe connectie tot stand te houden, op een harmonieuze manier. We zouden elkaar nog meer weggeduwd hebben, nog meer weggepusht hebben, nog meer gekwetst eigenlijk hebben. En dat is ook de grootste reden waarom dat wij elkaar bijvoorbeeld dan toen niet ontmoet hebben. Want die mogelijkheid was er toen wel geweest. Maar wij hebben elkaar toen niet ontmoet. Of we zijn elkaar misschien wel tegengekomen. Maar wat gebeurt er dan? Als je als ziel niet klaar bent om de andere als jouw tweelingvlam te herkennen, dan is dat gewoon iemand. En dan is die aantrekking er niet. Omdat je eigenlijk jouw ziel nog niet klaar is voor die diepe zielslessen die daar ook mee verbonden zijn. En dus die diepe zielsconnectie, die diepe onvoorwaardelijke liefde dat je voelt, kan zo overweldigend zijn. En dat maakt dus dat sommige mensen een tweelingvlam ontmoeten als ze 20 zijn. Anderen als ze 30 of 40 zijn. En nog anderen nog later. En dat heeft dus niets meer met leeftijd te maken. Het is dus enkel maar alleen afhankelijk van waar dat jij als ziel staat op de ladder van ontwikkeling. En daarom en met die reden komen er dan ook andere partners in ons leven. Sommigen voor een kortere periode, anderen voor een langere periode. Waarom? Omdat elke partner dat we ontmoeten, zowel in mijn geval voor mij als voor mijn tweelingvlam, ons belangrijke lessen hebben geleerd, of hoe zeg je dat, ja, heeft geleerd. en dat zijn lessen dat we, je zou kunnen zeggen, ja, maar je kan die ook samen leren. Ja, dat klopt, maar sommige lessen zijn gewoon eenvoudiger om ze te begrijpen en om er bewust van te worden
Net door het feit dat ze via iemand anders komen en niet via jouw tweelingvlamconnectie. Dus ook daar, als jouw tweelingvlam bijvoorbeeld zegt van ik heb je voor iemand anders gekozen, ik ga een relatie aan met iemand anders. Wees dan dankbaar voor die persoon en zie die persoon niet als een negatief iemand. Want als jij 100% zeker weet dat die persoon jouw tweelingvlam is, dan gaat hij of zij sowieso terugkeren. Het enige wat je te doen hebt, is de nodige lessen leren. Ervoor zorgen dat jij verder krachtiger wordt, dat jij meer en meer jezelf wordt. En dat is het belangrijkste om op te focussen wanneer je geconfronteerd wordt met extra partners, zal het zo zeggen, binnen je tweelingvlamconnectie. Zie ze niet als slecht of negatief, maar wees dankbaar en weet dat zij, jouw partner, jouw tweelingvlam, lessen komen leren dat jij hen nog niet kan leren of niet kan leren. Ik zie dat mijn video gaat uit.